Welkom, een en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Tramm van thegreatworkexperience.com en ik ben je gast hier voor vandaag. Welkom allemaal, bedankt dat jullie er weer zijn. We gaan verder vandaag met het Gilgamesj epos. En we gaan vandaag bespreken over de reis. We hebben de afgelopen 2 weken, we zijn vorige week niet live geweest door een aantal, laten we het even zo zeggen, een aantal zaken die geregeld moesten worden vorige week. Van de Pika Pika team eigenlijk. Maar vandaag gaan we gewoon verder. En we gaan meteen starten, want we hebben een hele leuke programma voor jullie gemaakt. Dus laten we even de sheet erbij pakken, want dan gaan we gewoon de mededelingen heel snel er doorheen. Ja, dus mijn werk, iedereen weet thegreatworkexperience.com, dan krijg je dit allemaal op mijn website. Mijn boek, ook via mijn website, Anarchie. Ja. En laten we even kijken. En ja, dit is wel heel belangrijk. Voordat jullie starten met deze show, ja, voordat jullie verder gaan met Gilgamesj, raad ik iedereen aan om het occulte kant van de Bijbel serie te bekijken. Maar ook Tarot. En ook de gereformeerde cultus van de staat. Dus het is uitermate belangrijk om voorkennis eerst op te doen. En dan vervolgens, zeg maar, kan je gerust, in ieder geval met achtergrondinformatie, deze afleveringen van Gilgamesj bekijken. Want anders het zou kunnen zijn dat ik, ik weet 100% zeker dat ik bepaalde dingen zeg dat jij misschien niet meteen begrijpt. Ja, de informatie die ik geef is cumulatief. Dus dat betekent dat je eerst bepaalde kennis moet hebben voordat je verder kan gaan in mijn series. Nou, ik probeer natuurlijk elke serie in elke aflevering zo duidelijk mogelijk en zo specifiek mogelijk te doen. Zeg maar, proberen een beetje toch wel die show te creëren zodat iedereen het kan begrijpen. Maar desalniettemin er zijn heel veel dingen die je in de eerdere shows allemaal hebt uitgelegd. Dus het is wel beter als je die uitleg ook krijgt. Dus ik raad iedereen aan om dat te doen. Dus nog een paar mededelingen heb ik. Masterclass. We gaan starten 5 juli 2026. Dit is de masterclass van de Tarot, somatische psychologie, symbolische systemen en NLP. Daar heb ik dan wat ik dan noem, zeg maar, een practitioner en een master course. Dat is een cursus. En het is een 3+3 maanden durende cursus. Ik heb al een aantal mensen, maar als jij nog, want ik wou alleen maar 10 mensen ongeveer hebben in de klas, zodat ik dan ook kwaliteit kan bieden in plaats van kwantiteit. Ik heb al 10 mensen, je hoeft je niet te schamen. Dit zijn gewoon lessen die je volgt over psychologie. De bedoeling is natuurlijk dat je dat tot jezelf neemt en op jezelf, zeg maar, zelfreflectie doet. Ik ga jou niet vertellen wat je slecht doet, ja of nee. Het is puur kennis. En met die kennis kan je jezelf beter leren kennen. Dus ik ga je gewoon leren hoe je die kennis kan gebruiken. En dan vervolgens, de masterclass is bedoeld zodat jij andere mensen kan helpen. Dus letterlijk een soort psychisch kan helpen hunzelf te onderzoeken. Dat is dan die zijn deze 2 cursussen, 3+3. En voor een donatie van €77, dan maak ik de deuren open. Dit is een symbolische prijs, mensen. Er is ook wat ik dan noem beursmogelijkheden. Dus als jij heel graag wil meedoen, maar je hebt de financiën niet voor, dan kan je dat nog steeds mij een e-mail sturen op info@
thegreatworkexperience.com. En dan of bij info@pikapika talkshow.com. En dan wordt je dan meer informatie gestuurd. Dus de Pika Pika team die zal mij dan bericht sturen. Maar als je mij direct wil bereiken, dan gewoon info@apenstaartje thegreatworkexperience.com op zijn Engels. Ja. Wat hoort erbij? Je krijgt volledige toegang op de platform. Je krijgt monografieën. Je krijgt certificering als je dat nodig acht. Als je dat wil. Ik heb ik kan certificaties uitdelen. Ik ben zelf gecertificeerd en ook aangemeld, zeg maar. Therapeut. Je krijgt een tarot software erbij en 2+ terabyte aan videomaterialen, media, dus podcast en ook boeken, e-boeken, die je tot je beschikking hebt voor je, hoe noem je dat? Voor je eigen studie, zeg maar. Goedenavond, Anna. Leuk dat je er weer bent. Dus dit zijn belangrijke dingen. En ik heb ook, dus dit is de software trouwens, mensen. Dus dit is gewoon een beetje om te kijken, om te zien wat je dan krijgt. Hier was ik mee bezig vanaf 2009. Het is nu redelijk stabiel. Ik ben natuurlijk een diehard. Goedenavond, Ivanisha. Goedenavond. Groetjes. Ja. Dit is de software die je krijgt bij de cursus. En hier kan je gewoon trouwens, als je tarot alleen maar leuk vindt, dan is deze software al heel erg leuk voor je. En nogmaals, als je alleen maar de software wil, kan je me ook gewoon eventjes een bericht sturen naar me toe. info@thegreatworkexperience.com. En dan vraag je me die software. Ik ga dat binnenkort wel voor de studenten beschikbaar maken op de platform. Dus dat betekent dat je dan eerst de toegang moet hebben tot de platform en dan krijg je de software automatisch. Maar als je iemand bent die het wil hebben buiten de platform, dan wil ik het ook wel geven, hoor. Dus dat is dan voor mij geen probleem. Het enige wat ik vraag is een donatie naar eigen kracht van €3 naar boven. Ja, want €3 kan ik tenminste een kopje koffie kopen voor mezelf. En dan krijg je dat van mij. Ja. Dit is een afspraak die ik maak voor mijn trouwe kijkers. Dus dan hoef je dat alleen maar te doen. Gewoon mij een e-mail sturen en dan komt het goed. Dankjewel Eva voor ja. Dit is dan de universiteit inderdaad. En dit is dan mijn e-mail. info@thegreatworkexperience.com. Dankjewel. Yoga is al gaande. Dus we hebben nu al een groep. Maar 5 mensen die groepsyoga nemen. Die yoga is uitermate belangrijk. Ik gebruik zelf yoga als mijn pad voor wat ik dan noem dan fysieke uitleiding. Ik doe ja, een kopje koffie doet wonderen. Dat klopt Anne. Een kopje koffie, ja. Ja, wat dat betreft ben ik heel erg Hollands, hoor. Dus I'm sorry. Dus daarom zeg ik ook, als je de €3, want dan kan ik tenminste een kopje koffie voor mezelf kopen. Ja. Dus, maar de groepslessen zijn al gaande van yoga. En als je nu aanmeldt, dan krijg je ook nu al als bonus toegang tot de yogaklas. De yoga leerkracht is gecertificeerd vanuit India. Dus we hebben met informatie over de, zeg maar, hoe noem je dat? Ik noem dat eventjes voor het gemak de genealogie van de kennis. Dus dat betekent dat het vanuit 2000, 3000 jaar helemaal naar beneden is gekomen. Dus het is een uitleiding van waar de kennis vandaan komt en de leerkracht, et cetera. Dus het is heavy shit. Het is goed. Het is niet zomaar iemand, laat ik even zo zeggen. Dus ik zou zeggen, meld je aan. Ook voor gewoon een bericht sturen, info@thegreatworkexperience.com.
En dan krijg je ook weer toegang tot de coaching. Het is digitaal wel, dus het is, want het is een groep. En we hebben mensen ook uit Duitsland, mensen uit verschillende delen van Nederland ook. Dus het is digitaal. We kunnen ook privélessen doen. Dat kan zij ook doen. Maar je krijgt ook toegang tot de 2 terabytes en alles erop. En dan €77. Hetzelfde verhaal, maandenlang lessen. Zeg maar, voor €77 krijg je wel 1 maand elke week les. Voor degenen die yoga al doen, dit is natuurlijk een goed koopje. Dit is een koopje. Ja? Normaal gesproken betaal je €77 voor 1 les, zelfs meer. Ja? En dit heb ik kunnen regelen. Dus ik zou zeggen, gebruik de kansen. En als je toch wel zegt, ja, ik hoef niet allemaal die yoga te hebben. Als je dat in je hart hebt om iets te geven, graag. Want ik ben continu bezig nieuwe materialen, nieuwe dingen te creëren voor het verspreiden van gezonde gedachtegang en gezonde materiaal voor het publiek. Ja. Ik weet het, ik ben niet degene die het meest populair bent, maar dat doet er niet toe. Het idee is om gezonde informatie naar buiten beschikbaar te maken. Nou, detox vasten. Voor degenen die me kennen, dan weten ze dat ik dan doe aan intermittent fasting. En ja, dit krijg je, dus de formule van mij, die krijg je mee. Ik weet dat heel veel mensen hebben geprobeerd. Natuurlijk kan je een app downloaden. Ja, en je kan gewoon die app volgen. Maar wat de app niet geeft, is persoonlijke begeleiding. Dus als jij bijvoorbeeld, wat je krijgt van ons is elke week kom je in een groep terecht. En je kan je dan zeg maar je vragen stellen die specifiek voor jou zijn. Ja, dus als je bijvoorbeeld dingen voelt bij het vasten, wat moet je allemaal doen? En welke vitamintjes en mineralen het beste past bij zo'n vasttraject, dat je je vast niet breekt. Dus er zijn verschillende dingen daar die bij komen kijken. En als je start, ik kan wel begrijpen dat het helemaal heel moeilijk is, maar we zijn er hier voor jou. Dit is ook iemand die dit voor een lange periode doet. Ik zal ook erbij zijn. Maar dit is ook een andere leerkracht die dit gaat doen. Samen met ons allen. Oké, dankjewel Eva voor dit. Dat is wel heel mooi, ja. Ja. Dus dan krijg je ook voor de detox vasten dezelfde vraag. Je kan ze allemaal los vragen. Je kan ze allemaal als bundel bij elkaar halen. Ze kosten allemaal los €77. Het is allemaal niet zo'n drama. Het is allemaal hetzelfde. €77. Je kiest maar eentje. Anders betaal je €111 en dan krijg je alles. Ja, dus dat is een beetje de deal. En dan kan je gewoon. En dan als je 777 doet, dan krijg je gewoon privéles over het hele ding voor 6 maanden lang. Oké? Dus ik zou zeggen, gebruik kansen. Kans die je krijgt hier. Want ik weet niet als ik dit blijf doen voor eeuwig. De bedoeling is natuurlijk dat we dat elke jaar gaan organiseren. Maar ja, laten we even kijken hoe het gaat. Niks is nieuws onder de zon, mensen. Dat betekent ook dat de waarheid absoluut is. Voor mensen die komen naar me toe en die zeggen van ja, de waarheid bestaat niet. Het is allemaal opinie, bla bla bla. Dit is het, zeg maar, het startpunt van initiatie ook, om te begrijpen dat waarheid bestaat en waarom het bestaat en hoe weet ik dat het bestaat. Ja? Want dat is het probleem. Mensen die rondlopen en die zeggen dat de waarheid niet bestaat, is omdat ze dat niet begrijpen. Er zit een schroef los in hun hoofd. Ja, en mijn doel is om enigszins te laten zien en hopelijk dat ze hun ego aan de kant kunnen zetten. En gewoon luisteren naar gezonde gedachten. Want het is, als jij denkt dat jij de creator bent van je eigen waarheid, dan ben je misleid. Ja, en ik ben vandaag best wel lief nog steeds. En ik hoop dat ik dan door het hele, zeg maar, episode, zeg maar, ook zo lief blijft. Voor degenen die me kennen, ik kan best wel gepassioneerd zijn.
het even zo houden. Ja? Dus voordat jij concludeert dat waarheid niet bestaat, kijk naar mijn podcast, ga terug, probeer te begrijpen. Ja? Geef jezelf de kans om andere type informatie tot je te nemen. Ga niet denken dat je het allemaal al weet, omdat je 2 of 3 YouTube-films hebt gekeken. Ja? Geef jezelf de kans om te leren. Want dit is het probleem ook. Hè? Want wij zijn zo... we geloven zo erg dat we het allemaal zogenaamd weten. Als jij wil weten hoe de donkere occultisten werken, dan raad ik je aan om op Netflix de serie te kijken. Of dit heet, volgens mij heet het The Millionaire Secret. Of The Secret Millionaire, zoiets. Ja? Als je die kan streamen, ga naar kijken. Dit is echt een hele goede voorbeeld. Die geeft aan de mensen die kennis hebben. De mensen, want er is een groep mensen die meedoen aan het spel. Het is een spel. Ja? En degene die kennis hebben, en er zijn mensen die geen kennis hebben. De mensen die kennis hebben, die mensen die weten wie de miljonair is, want er wordt gewoon een bakje, $1 miljoen ergens in een bakje gezet. En dan degene die het bakje heeft, die weet dat hij zelf miljonair is. Dus die kennis heeft hij. Andere mensen moeten dan gaan raden wie de miljonair is. En het is keer op keer bewezen. En dit komt uit een Russische spel. En die zegt dat degenen die kennis hebben, vele malen meer kans hebben tot bijna 100% dat hun winnen. Oké? So, dat is de kracht van kennis. En dan zie je ook dat degenen die de kennis niet hebben, allemaal zitten te speculeren met hun zogenaamde wijsheid. En ze kunnen niet achterkomen wat de waarheid is. Omdat ze die kennis niet hebben. En dat is het hele punt van het spel ook. Als je het goed begrijpt. Ja, dat wanneer je dan kennis niet bezit. Ja, dat jij, en dan denk jij dat je zonder kennis, zonder de occulte kennis in dit geval. Want het is verborgen. Dat is het occulte kennis. Het is verborgen. Je weet niet wat de regering aan het doen is in de achterkant, achter de deuren. Je weet het niet. Je weet ook niet wat de pastoren en de katholieke kerk en de protestantse kerk en al die dingen doen achter deuren. Je weet ook niet wat de banken doen achter de deur. Die kennis bezit je niet. En jij denkt dat zonder die kennis, dat jij het kan maken in de wereld. Dat jij met jouw logisch denken het allemaal kan. En daar zit je fout, mensen. Sorry, ik moet het wel zeggen, want anders ga je het nooit begrijpen. En dan, als je nou gewoon een beetje het geduld hebt en tijd aan jezelf geeft, dan kan ik de meeste dingen daar buiten brengen voor jullie. En dan kan jij met die kennis zeggen van, wel, ik ga meedoen aan het spel waar je geen kans hebt om te winnen. Of fuck de spel. Fuck het spel van regering. Fuck de spel van religie. En fuck de spel van geld. Ja? Dat is iets dat wij moeten gaan besluiten voor onszelf. En daar gaat de presentatie van vandaag ook over, de reis. Wil ik het gaan doen, ja of nee? Negatievelingen kennen geen waarheid. Dus niks is nieuws onder de zon. Maar het punt is wel, we moeten wel begrijpen en weten. Want de kennis was er altijd. Wij moeten het ontdekken. Wij moeten het herontdekken zelfs. Want onze voorouders wisten het al. Onze voorouders wisten het al. En ja, er zijn de kinderen die daarna zijn gekomen. Die hebben gewoon totaal geen interesse in deze informatie. En waardoor ze gewoon heel stikke dom zijn. Ze lopen rond als idioten. En ze maken idioten. Hoe noem je dat? Ze maken idiote beslissingen. Gewoon niet geïnformeerd. Dus dit is geen religieuze presentatie. Het is geen moderne religie. Ik geef geen voorkeur aan een bepaalde secte. Het
is geen atheïsme, niks van die dingen. Dit is puur gewoon kennis. En die occult was die ik nu tot tot je beschikking brengt. Ja, dat is alles. Het is gewoon informatie. Informatie heeft geen religie. Het is gewoon kennis. En met kennis kan je of gezonde besluit nemen of idiote besluit nemen. Domme besluiten nemen. Ja, en de domme besluit is sowieso als je die kennis niet hebt. Als je die kennis niet hebt, kan je geen goede besluit nemen. Het is bijna onmogelijk. Ja, dit is Mesopotamië, mensen. Pijnlijk genoeg. Dit is waar het een beetje speelt. Nu nog steeds de oorlog. Maar hier zie je dan zeg maar 3 bolletjes. Ja, elke week laat ik dit zien een beetje. Zodat we een beetje weer teruggaan naar waar we zijn gebleven. Het verhaal speelt zich af in Uruk. Dat is dan zeg maar de laatste puntje beneden. Helemaal beneden daar heb je dan Uruk. Uruk is de hoofdstad van Sumer. En dan heb je dan Babylon. Babylon is natuurlijk hoofdstad van Babylonië. Babylonië is natuurlijk, en Babylon is een plek die ook in de Bijbel naar voren komt. En dan hebben we ook Nineveh. Nineveh is ook, trouwens, de verhaal van Gilgamesj, die is in de meest, laat me het even zo zeggen, de meest complete versie. We noemen dat de standaard Babylonische versie en de oude Babylonische versie. Ja, maar de meeste complete Babylonische versie, die is gevonden in Nineveh. Dus, maar als je de tabletten ook leest, want ik heb het nog niet online gezet, de e-versie van, want ik heb de Engelse versie. En ik wil de Nederlandse versie ook erbij zetten. Dus ik ben nu aan het kijken als ik die Nederlandse versie ergens kan krijgen. En dan kan ik het toevoegen samen met de Engelse versie. Dus ik praat nu over de tabletten die we dan erover gaan hebben. Dus dat zijn 12 tabletten. Die zijn samengevoegd in een boek. Ja. Maar als je die leest, dan zie je ook dat je leest het en dan komt er opeens puntje. Want dat die teksten, tussen bepaalde teksten, die teksten bestaan gewoon niet. Dus ze hebben ze nog niet ontdekt. Dus die verhaal die gaat, maar ze hebben het verhaal vrijwel kunnen samenstellen op een of andere manier. Ja, met de spijkerschrift. En dan is er toch wel het verhaal van Gilgamesj eruit gekomen. Dus het verhaal die we vandaag gaan bespreken, hou wel rekening mee dat elk jaar nieuwe stukjes ook gevonden worden. Ja, want het is archeologen die dan zeg maar tabletten vinden. En dan, naarmate ze meer tabletten vinden, gaan ze natuurlijk het verhaal completer maken. Ja? Dus het is Nineveh daar, dat is Nineveh. En het is Mesopotamië, dus een klein beetje meer naar beneden. Ja, bij de Perzische Golf daar. Ga je meer naar beneden toe. Dus Perzische Golf is als je dat gewoon bij Arabië daar naar beneden, dan zie je dan zo'n blauwe stukje. Dat is de Perzische Golf. Ik hoop dat dat duidelijk is in het scherm. Daar, als je naar beneden gaat, dan krijg je de straat van Hormuz. Dat is waar, de hele verhaal van. Dus dan zie je ook, Uruk is grotendeels in Irak. Ja, en wat er nu gaande is meer in Iran. Ja, maar het is natuurlijk, ze zijn buren. Want Mesopotamië is ook een stukje van Iran. En ook een stukje van Turkije zelfs. Dus dit is zeg maar een beetje een verhaal. We praten over over Gilgamesj. Gilgamesj was een mythologische figuur, dus een soort strijder, een koning. En het verhaal van Gilgamesj speelt zich af in Uruk. Oké? En het is gezegd in de tabletten dat hij 2/3, volgens mij heb ik vorige keer gezegd 2/3 mens, maar het is 2/3 God. Het is zo apart dat ze dat op die manier uiten, dat ik het op fout heb gezegd. Het is 2/3 God, want ze wouden ik denk dat ze dan met dat probeerden de verhaalvertellers duidelijk te maken dat hij meer God was dan dat hij mens was. Dus hij is 2/3 God en 1/3 mens. En
dit gaat belangrijk worden naarmate we zeg maar, meer van die tabletten bespreken. Dan ga je zien waarom het allemaal zo belangrijk is. Want eigenlijk het verhaal van Gilgamesh is een verhaal van falen. Want Gilgamesh representeert ego. En met als ego de koning wordt van jou, van elke mens, dan weten we al wat de oplossing, wat de resultaten is. Dus ik hoef niet te gokken. Ik hoef ook niet naar een waarzegger te gaan. We begrijpen dat er met bepaalde input, met bepaalde input, ja, dan krijg je bepaalde output. In het Engels zeggen we garbage in, garbage uit. Ja? Dus we kunnen niet leven en denken dat wij een immorele dingen kunnen doen en moraliteit en morele en geluk en van allerlei soorten en vrede en al die dingen kunnen krijgen. Dat gaat gewoon niet. Dan ben jij nog niet, dan begrijp je nog niet hoe de werkelijkheid werkt. Want je kan niet, nogmaals, verwachten dat we vrede hebben op aarde, dat de mensen gelukkig kunnen zijn, hongersnood weggaat, dat de wereldvervuiling opgelost wordt, dat, wat nog meer, want vinden mensen hartstikke leuk. Ja, dat jij gelukkig kan zijn en dat jij geen stress hebt en dat jij al deze leuke dingen die men heeft, eeuwige vakantie kan hebben, bij wijze van spreken. Dat kan je niet hebben als wij hetzelfde blijven doen. We willen het wel, maar onze ego die vertelt ons van het probleem is daar buiten, terwijl het probleem innerlijk is. En daar gaat de mythe van Gilgamesh. En Gilgamesh is perfect, want Gilgamesh die heeft plaatsgevonden in Uruk. Het is wel een Mesopotamische, zeg maar, mythologie. Dat betekent dat de mensen in die regio, die kenden het verhaal. Ze kennen het verhaal. Dus, en de reden waarom ik Babylon en Nineveh erbij heb gezet hier, zodat je een beetje begrijpt waar het allemaal naartoe gaat. Omdat, dan begrijp je ook dat die mensen in die regio, die kennen dit soort verhalen. En op basis van dit soort verhalen, wordt de culturen, gedachtegangen van de mensen in die regio, worden beïnvloed. Sorry voor dat. Dit is mijn telefoon. Oké. Dus die worden dan beïnvloed. Dus wat we willen, is dat jij begrijpt dat die verhalen van de Bijbel, die ik ook al heb besproken, ze komen niet uit de lucht vallen. Het is niet iets dat komt omdat God het heeft gezegd. Het is iets dat komt op basis van cultuur. Ik heb altijd proberen over te brengen dat culturen, vooral de Midden-Oosten culturen, de moslims die proberen nu, zeg maar, de moslim-ideeën, zeg maar, te brengen in de westerse wereld. Maar begrijp ook wel dat de Joden hebben dat al lang gedaan. Daar komt de christendom vandaan. Daar heeft Paulus goed voor gezorgd. Dat is al gebeurd. De westerse gedachtegangen is een Midden-Oosten gedachtegang. Op basis is beïnvloed van de culturen van de Joden. Ja? Culturen van die mensen die in die regio, want een stukje van Israël is ook Mesopotamië, als je daar goed ziet, daar. Ja? Dus ik begrijp dit gewoon. Dat jouw gedachtegangen over Christus en Jezus en Jehovah en al, zijn allemaal Joodse invloed. Ja? Die ook uit Abraham, Isaac en Jacob komen. De Jacob en Ismaël waren allemaal kinderen van Abraham. Ja? En die lijn het is een politieke agenda, mensen. Het is echt politiek en mensen begrijpen dit gewoon niet. Niet vergeten, de Noorse mythologieën, die heersten vroeger. Ja, praat je over Thor, praat je over Freya en al deze mythologieën. Dat waren de dingen van het noorden, van het noordelijke gedeelte van de wereld. Dat waren die mythologieën. Waar zijn die mythologieën nu? Ze zijn allemaal vervangen door christendom en jodendom en weet ik veel allemaal dommetjes.
Ja? Nou, en de essentie van die verhalen zijn helemaal vervormd naar politiek. Dus het heeft een politieke lading gekregen. Zelfs die Mohammed, politieke lading. Het is allemaal door oorlogen. Hij was een oorlogspersoon. Dus je kan toch niet een soldaat zijn, ja, en dan vervolgens een religie opzetten, en dan vervolgens vertellen dat het allemaal een vredesreligie is. Het is een religie die vrede brengt uit een optiek van oorlog. Ik krijg kortsluiting hiervan, mensen. Want ik begrijp niet waarom mensen het niet kunnen inzien en gewoon er vanaf uitstappen. Gewoon niet doen. En dan zeggen ze, ja, maar ik heb gezegd, Glenn, religie is goed. Ja, maar politiek is ook een religie. Waar hebben jullie dat vandaan gekregen? Ja? Denk je dat mensen zo slim zijn geweest om te zeggen van, ja, laat maar eventjes bij elkaar komen. Laat maar eventjes afspraakjes maken, zogenaamd. Zodat we, zeg maar, geld kunnen stelen van de mensen. Hun arbeid kunnen stelen. Hun vrijheid kunnen stelen. Want het is allemaal stelen. Waar halen ze dan dat vandaan? Waarom ben je bezig? Dat is de vraag die ons bezig moet houden elke dag. Waarom denk ik de manier hoe ik denk? Wie heeft mij deze dingen verteld? Mijn moeder, mijn vader, school. Ja? En zijn deze dingen waarheden? En hoe kan ik weten dat ze waarheid zijn, ja of nee? Dus ik geef je de tools, zodat je zelf kan zien van, oh, oké, zo heb ik niet over nagedacht. Maar ik weet zeker, dat als je dat gaat krijgen, dan kan je heel veel gaten zien in de structuur van de wereld. En sommige mensen zeggen, ja, ik weet het al, Glenn. Nee, nog een keer erover nakijken. Nog een keer kijken, nog dieper in gaan. Begrijp het gewoon, begrijp jezelf eerst. Want daar gaat het Gilgamesj over. Zelf begrijpen. Maar het verhaal die speelt zich af in Mesopotamië hier. Ja, wat we vandaag gaan bespreken is de reis, het begin. Dus we gaan 2 tabletten bespreken. Tablet 3 en 4 gaan we bespreken, ja. En dan krijg je dan, we gaan een korte samenvatting van het verhaal bespreken. De symboliek van het verlaten van de stad. Want de reis begint nu. En de keuze van blijven of bewegen. Dat is ook heel belangrijk. Dat is eigenlijk centraal in dit verhaal. Ja. En angst, twijfel en moed. Want het hele verhaal van blijven of bewegen heeft te maken met angst, twijfel en moed. Ja, als ik tegen mensen zeg van ja, regering moet weg, religie moet weg, zelfs geld moet weg. Twijfel, kom eraan. Angst, kom eraan. Ja. Moed is nergens te bekennen. Ja, dat is het hem juist. Alles wat een beetje de comfort verstoort, wordt dan in twijfel gebracht. Ja? Want volgens velen, we zijn toch zo goed, Nederland is toch lekker rijk. Nou, hangt er vanaf wat je rijk noemt. Want als je dan slavernij bedoelt, is het niet rijk hoor. Het is rijk aan slavernij, ja. Allerlei soorten stressen die je krijgt de hele dag, joh. Niet normaal. Ja. En de stress die je hebt, als je dan alleen maar een beetje werkt. Het is geen wonder dat mensen ziek worden en allerlei soorten ziektes krijgen. Want de stress die verstoort de hele balans van je lijf. En dan vinden mensen het raar dat ze ziek worden. Ja? We gaan praten over initiatie, want de reden waarom mensen dit soort dingen allemaal toestaan is omdat ze niet geïnitieerd zijn. In de satanische kringen noemen ze dat in het Engels heet het de unbegun. De niet geïnitieerde. Degene die nog niet begonnen zijn. De unbegun. Dat is een beetje een hele aparte woordkeuze. Ja? De niet geïnitieerde. Want initiatie betekent begrijpen van basisconcepten. Basisdingen. Dingen die kinderen moeten weten. Zodat wij een gezonde en voorspoedig samenleving kunnen hebben over de hele wereld. Niet alleen maar in de Westen. Ja? Niet alleen maar, we gaan alleen maar vrede, zogenaamd vrede, en geluk creëren in de Westen, door te gaan stelen buiten de Westen. Bij de andere plekken. We gaan naar Zuid-Amerika, we gaan daar stelen. We gaan naar Afrika, we gaan daar stelen. En we brengen die spullen
naar het westen toe, zodat we daar gelukkig kunnen zijn. Nou, nieuwsflash, de westen nu, laat me het even zo zeggen, we hebben meer spullen. Maar de stressgehalte is zo hoog, want de wereld, de universum gaat niet toestaan dat jullie compleet gelukkig zijn. Er is altijd stress, er is altijd, zeg maar, pijn en lijden. En er zal altijd er zijn, zolang we ons gedrag niet veranderen. En dat moet er gewoon een punt erachter zetten en dan moet je dat gewoon kunnen begrijpen. Als je het niet begrijpt, nou ja, dan blijf maar gewoon lekker in je onwetendheid dezelfde fouten doen. En dan creëer je, en dan blijf je ook met dezelfde antwoorden. Wat jij daar rondom jezelf ziet. Ja? En dan gaan we over de tarot bespreken en de eerste stappen van transformatie. Want daar gaat het om. Wil je transformeren? Wil je een beter mens worden? Of denk je dat je zo geweldig bent en dat je dan zo blijft tot de eeuwige? En dan zal ik dan zeg maar mijn hart vasthouden. Want er is wel een bepaald moment dat het universum zelf zegt van het is niet klaar. Ja? En dat resultaat is al gebeurd. Mensen waren al, zeg maar, van de aardbol geveegd, weggehaald. Vermoord, allemaal. Massamoord, hele wereld. Gewoon omdat ze niet begrijpen. En klaar, daar gaat de hele zondevloed erover. Het is niet alleen maar in de Bijbel dat zondevloed naar voren komt. Daarom weet ik dat het ook gebeurd is. Want het is in heel veel van die... In fact, in Gilgamesj, hier, praten ze ook over de zondevloed. Ja, we noemen het de zondevloed, maar het was gewoon een catastrofe. Een catastrofale event geweest, waar water de samenleving heeft gewoon verwoest. Mensen zijn gewoon weggeveegd van de aardbol. En punt. Maar dat is hoe het werkt. Want als ik zeg dat de mensen kankercellen zijn, want de wereld kan perfect. De wereld werkt als een tiet zonder de mensen. Wij zijn alles aan het vervuilen, kapot aan het maken, noem maar op. Ja? Dus de aarde op een gegeven moment zegt, wat is nu genoeg geweest? Ik ga alles schoonmaken. Dat is normaal, want dat is hoe het werkt in de werkelijkheid. Wanneer iets uit balans is, heeft het universum de neiging om het in balans te brengen. Ja, dus als wij dan zeg maar aan de verkeerde kant van die story zitten, van de geschiedenis, dan lopen we het risico om weggeveegd te worden door de moeder natuur. Ook al denk je dat het niet zo, dat het niet kan of zo. En dat wij iets überhaupt aan kan doen. We kunnen niks aan doen hier, dit soort dingen. Dat denken we wel, maar het is niet zo. We denken dat we goden zijn en zo, dat we dat allemaal kunnen manipuleren. Tot zover kan je dingen manipuleren en dan vervolgens kan het niet meer. Dus de vraag die we moeten stellen onszelf al elke dag. Wat als je niet bent wie je denkt dat je bent? Al jouw gedrag, al je acties, zijn het echt van jouw eigen gedachten. Heel veel mensen denken dat de gedachten die ze hebben van hunzelf zijn. Really? Dan begrijp je magie niet. Dan begrijp je niet hoe marketing werkt. Ja? Marketing is magie. Ja? Technologie is magie. Ja? De hele social media, dat is ervoor bedoeld om jouw gedachten te veranderen. Zodat jij iets kan kopen die je niet nodig hebt. Dus de vraag is niet van, is dit Gilgamesj verhaal een mythisch verhaal? De vraag is van, waar leef jij in dit verhaal? Waar zie jij jezelf in dit verhaal? Want het is natuurlijk niet leuk om te horen dat jij fout gedachten hebt. En dat jij jezelf moet aanpassen. Dat is niet leuk. Niemand vindt het leuk. Maar geloof me, als jij gewoon vrede hebt met het idee dat je fout kan zijn. Ja, en dan open bent om te horen en luisteren naar andere gedachtegangen, dan beloof ik je, het komt allemaal goed. Het komt allemaal goed. Want ik ben ook niet perfect, heb ik 100 keer gezegd. Ja, en je leert heel veel, je groeit en je wordt een betere mens. Daar gaat het om. Want wij zijn nu niet
we zijn geen de betere versie van onszelf. En hoe weet ik dat? Kijk naar de wereld. Als de wereld een puinhoop is, dat betekent dat de meeste mensen, ja, in het algemeen, de meeste mensen gewoon een puinhoop zijn hier in hun gedachten. Waar zijn we gebleven natuurlijk? We hebben de ego besproken, tablet 1. Tablet 2 ging over Enkidu. Enkidu die verscheen, dat is een schaduw. Hebben we besproken de afgelopen 2 weken. En wat is er gebeurd? Enkidu die ging dan vechten met Gilgamesh. Omdat Gilgamesh zo arrogant was om te slapen met iedereen in de stad Uruk. En zelf als het niet zijn eigen vrouw was, ging die gewoon... Hij heeft gewoon een regel als koning, dat als iemand gaat trouwen, dat hij eerst die mensen moet naar bed meegaan. Dat hij de eerste is die de vrouw naar bed gaat. Dus dat is de ego op zijn hoogst. Ja. En niemand kon niks zeggen, omdat hij natuurlijk een reus is en is 2/3 deel God, bla bla bla. Maar Enkidu was een soort van antwoord van de goden op de gebedjes van de mensen in Uruk. Ja, en Enkidu die was eigenlijk gezet in de woestijn, en was niet in de woestijn, sorry, in de oerwoud, in de bos. En men is achtergekomen dat hij daar is. Hij is heel erg beestachtig. Hij was heel erg goed met de dieren. De dieren die voelden zich veilig om Enkidu heen. Ja? En totdat er bericht is gestuurd naar Gilgamesh dat er een beestachtig mens, zeg maar, in de bos zit. Dus de mensen waren een beetje bang voor. En de plan was om Enkidu, zeg maar, te verleiden. En eigenlijk te brengen naar de stad toe. Ja, waar hij dan uiteindelijk Gilgamesh heeft leren kennen. En uiteindelijk ook mee gevochten. En dan uit dit gevecht zijn ze vrienden geworden. Want niemand heeft gewonnen eigenlijk. Dus ze zijn een soort vrienden geworden. Maar ze hebben dan Shamhat. Dat is dan een soort vrouw. Shamhat hebben ze dan gestuurd naar Enkidu. En Enkidu heeft zijn puurheid kwijtgeraakt. Dat hebben we vorige week ook allemaal, of 2 weken geleden besproken. Ja, heeft hij dan, zeg maar, zijn puurheid kwijtgeraakt. En uiteindelijk is hij dan Gilgamesh leren kennen. En Gilgamesh heeft... hij vond wat Gilgamesh deed niet goed, niet kunnen. Dus hij ging vechten. En hij was even sterk als Gilgamesh. Hij was gewoon sterk. Ja. En dat vertegenwoordigt ook de innerlijke spanning. Dat is wat ik dan noem de innerlijke spanning. Want Gilgamesh representeert dan de ego. En Enkidu representeert dan, zeg maar, de schaduw zelf. De schaduw in dit geval is niet per definitie iets slechts. Schaduw volgens Carl Jung betekent de aspecten van jezelf waarmee je niet wil dealen. Waarmee je niet wil... je wil daar geen aandacht aan besteden. Je drukt het weg. Ja? En ik zeg altijd, als je het wegdrukt, dat is gevaarlijk, want dan komt hij terug 10 keer sterker. Dus die spanning ontstond. En omdat die spanning ontstond tegen de schaduw en de ego, komt dan de vraag naar voren van, wat gaan we doen? Gaan we veranderen? Gaat Gilgamesh, de ego, gaat hij dan, zeg maar, veranderen? Gaat hij dan weg? Gaat er transformatie plaatsvinden? Ja of nee? Dat is dan, zeg maar, de presentatie van vandaag. Daar zijn we gebleven. Ja? Dus de keuze komt eraan. De keuze die je niet meer kunt ontlopen. Want schaduw en ego zitten nu in gevecht met elkaar. De schaduw is dan gezien, de spanning is gevoeld. Nu komt er de keuze. Dus eigenlijk kan je niet meer... even kijken. Eigenlijk kan je niet meer, zeg maar, dit... In het Engels zeggen ze ignoren. Je kan het niet meer aan de kant zetten. Ja, het is iets dat
Het ligt voor je. Wat gaan we doen? Eenmaal je dan zeg maar die informatie hebt, eenmaal je hebt kunnen inzien dat iets niet goed is in jezelf, ga je dan nu besluiten om het te veranderen. Dat is dan wat we dan noemen de reis. Want nu gaat er een transformatie plaatsvinden. Dus het erkennen is niet de reis. Het erkennen is alleen maar het begin. Dus je moet eerst erkennen. En heel veel mensen kunnen dat niet eens. Ze erkennen niet eens dat ze fout zijn. Ze erkennen niet eens dat er een ego is, überhaupt. Dat hun ego, zeg maar, hun ontwikkeling tegenhoudt. Want dat gebeurt met ego. Ego houdt ontwikkeling tegen. Dus de ego als in één persoon houdt de persoonsontwikkeling en collectief. Ja, mensen, als wij collectief egocentrisch zijn, wat nu ik zie dat het geval is. Ja, want heel veel mensen, als je ze dan vertelt van luister, je gedachtegangen zijn corrupt, dan zullen ze zich verdedigen. Want dat is de ego. De ego verdedigt wat hij over zichzelf heeft gezegd en bedacht. Zijn geloofssystemen verdedigt de ego. Want die ego moet blijven bestaan. Dus dan zullen de meerderheid van de mensen, die zullen ze niet eens inzien. En daardoor, als de ego koning is er automatisch chaos in de wereld. Ja? Dus nu komt de keuze. Ga je dan bewegen? Of ga je niet bewegen? Nou, laten we het even, voordat we starten, of voordat we dan verder gaan met het symbolische aspect van de Gilgamesj, tablet 3 en 4. Laat me even uitleggen wat 3 en 4 überhaupt over gaat. Dus eenmaal Enkidu in de stad was, ja, na het gevecht wordt Gilgamesj en Enkidu bondgenoten. Ze worden vrienden. Ja, ze besluiten samen op reis te gaan. En het doel is nu om Humbaba te confronteren. Dat is dan volgende week gaan we praten over Humbaba. Dat is de monster. Je gaat het is een soort David en Goliath. Je gaat met Goliath vechten. Ja, het is hetzelfde principe, hetzelfde ideeën die weer naar voren gaan. Ja? Want David was heel bang om Goliath te vechten. Het is dan zeg maar hetgene dat groot lijkt. Ja? De regering lijkt groot. De religie lijkt groot. De geldinstituten die lijken groot en machtig. Ja? Maar zijn ze dat echt? Moet je dan vragen. Het is dan zeg maar, en dan natuurlijk komt angst naar voren. Er komen twijfels naar voren, omdat het is te groot om tegenin te gaan. Net als Goliath. Of Goliath. Goliath is in het Engels, Goliath is in het Nederlands. Ja? Dus hier willen ze Humbaba confronteren. Ja? Maar voor de reis vraagt Gilgamesj zijn moeder, Ninsun, om gebed en zegen. En dan Ninsun bidt tot Shamash. Shamash is de god van de zon, een soort van Ra, een Egyptische Ra. Ja? En neemt Enkidu aan als haar zoon. Dus Ninsun die zegt ook van, wel, als jij met Gilgamesj op reis gaat, dan wil ik dat je dan zeg maar mijn zoon min of meer beschermt, kan je zeggen. En ik neem je nu als mijn eigen zoon. Ja, dus je hoeft dan niet vergeten, Enkidu was gewoon een creatie van de goden. Ja? Dus de reis begint niet alleen met moed, maar met rituele bekrachtiging. En dan verlaten ze de stad. Zo is het eigenlijk begonnen. En op een gegeven moment, tablet 4, praat dan over, zeg maar, de dromen van Gilgamesj. Dus terwijl ze dan, zeg maar, ze zijn lang op reis. Ze gaan de onbekende in, want ze verlaten de stad, het bekende, en dan gaan ze, zeg maar, het onbekende in. En onderweg krijgt Gilgamesj telkens dromen. Volgens mij heeft hij dan 4 dromen gehad. 4 typen droom waar hij zelf heel negatief over dacht. En dan krijg je dan Enkidu die zegt van, nee, don't worry, maak je geen zorgen. Het betekent dat je dan triomfant als winnaar eruit zal komen. Want Gilgamesj die twijfelt
En elke keer interpreteert Enkidu de dromen met gunstige voortekens. Maar wat je moet begrijpen hier is dit. Angst is aanwezig. Want Umbaba is gezegd, want als jij tablet 3, volgens mij tablet 3 leest, dan gaan ze, voordat Gilgamesj besluit om op reis te gaan naar de bos toe, werd hij een beetje ontmoedigd, omdat ze zeggen, Umbaba is nooit verslagen. En nu wil jij, als een teken van het ego natuurlijk, hij wil degene zijn die Umbaba verslaat. Ja, dus, en niet vergeten, Umbaba, dat gaan we volgende week erover hebben ook, Umbaba is gezet in de bos door de goden ook om de bos te verdedigen. Geeft mij ook een klein beetje aan, maar de vraag is van, waren de mensen ook al toen de tijd de bos aan het vernietigen? Want niet vergeten, elke detail in mythologieën, die verwijzen naar een concept, naar een idee, of zelfs naar een les die geleerd moet worden. Dit is hoe leringen en concepten overgebracht werden van generatie tot generatie. Het is de manier hoe lessen worden gegeven. Niet alleen maar door in een boek iets te schrijven, maar gewoon door verhalen te vertellen. En dan de rechter en linker hersenhelft, die krijgen dan genoeg voeding om zeg maar tot een conclusie en de leeraspecten eruit te halen. Ja? Dus angst is aanwezig. En even kijken. Ja, angst is aanwezig en twijfel die groeit. Ja? Maar de schaduw wordt nu, zeg maar Enkidu, die wordt nu gids. En ze gaan toch verder. Dus dit is moed. Dat betekent, moed is niet geen angst hebben. Moed is, ondanks angst, toch besluiten het goede te doen. Dit is moed. Want nu gaan ze dan, zeg maar, toch hun grootste angst tegemoet. Dat is het eigenlijk. Dus het is de grote monster. Het gaat niet meer een mietje zijn. De grote monster, in ons geval, in de normale mensenleven, de grootste monster is de regering. Is de religie. Wanneer de openbaring praat over het beest, dan praten ze over de regeringen van de wereld. En we weten dat. En toch laten we het gewoon zijn gang gaan. Mensen zeggen niks. Elke dag wordt het alleen maar erger en erger met de regels. Ja. En het is een monster die alleen maar groter en groter wordt. En als het dan zo blijft doorgaan, dan wordt het net als Hobbes heeft voorgesteld. Ja, om het een hele grote mammoet te maken van de regering, dat niemand de durft tegenin te gaan. Zo'n dictator te creëren, zo'n lichaam te creëren van het systeem, dat het zo groot en zo machtig wordt, dat niemand als individu überhaupt durft er tegenin te gaan. Maar ik denk dat ze het bijna hebben gelukt. Het is bijna gelukt, als het nu al niet gelukt is. Maar dat is dan zeg maar het beest van openbaring. En jij gaat maar niet vertellen dat 666, al die andere dingen, de nummer van het beest en al die dingen, het heeft te maken met jouw begrip. De 666 heeft te maken met de mensen die nog steeds niet hebben begrepen dat hun gedachten corrupt zijn. Het is een 6. Hart corrupt is, het is een 6. En hun actie corrupt is, het is een 6. En die 666 maakt het beest krachtig. Want er wordt niks er tegenin gedaan. Er is geen 777. 777 is de Christus. De Christusfiguur. Dus mensen begrijpen de 666 niet eens. Laat staan de 777 en dan laat helemaal staan de 888. Oké? Dus laten we gewoon beginnen bij het begin. Je moet begrijpen dat de mensen in het algemeen, die moeten gewoon geïnitieerd worden. Dus deze mensen hebben moed nu. Dus ze hebben gezegd, laten we gaan. Ook al zijn we angstig. We weten niet wat gaat gebeuren. Kan je begrijpen dat als de regering weggaat, als de religie weggaat, als geldsystemen weggaan,
Wat gaan we tegemoet? Wat gaat het worden? Je weet het niet. Ja? Daar is dan mijn boek Anarchos ook voor bedoeld. Om een beetje een idee te geven wat de mogelijkheden zijn dat we kunnen gaan creëren. En hoe we dan zeg maar als samenleving kunnen gaan opereren en kunnen gaan bewegen op de wereld. Want de wereld is van de mensen. Punt. Het is niet alleen maar voor een cultuur. Cultuur komt ook van het woord cult. Wij moeten één common sense hebben. Één geweten hebben. Eén. Dat de natuurwet is de koning, of de koningin in dit geval zou ik zelf zeggen. Ja? Er is niks boven de natuurwet. En niks onder de natuurwet. En wij zijn gasten op aarde. En wij harmoniseren met de wetten van de natuur. Die zijn de echte wetten. En die opereren op elk niveau van het universum, maar ook van het menselijke gedrag. Want heel vaak denken mensen van, oh, ik zie de zwarte kracht daar. Het heeft geen invloed op mij als mens. Wel, je vliegt toch niet? Dus al deze krachten die jij zogenaamd niet ziet, ja, of niet ervaart, betekent niet automatisch dat ze dan geen invloed hebben op jouw gedrag. In feite, ze allemaal hebben invloed op jouw gedrag. Daar is het woord karma voor bedoeld. Om jou een beetje te laten begrijpen, wat jij zaait, ja, zal je oosten. En dat is een fundamentele wet. Dat is een natuurwet. Het is een fundamenteel. Maar we begrijpen dat niet. De symboliek, de stad is natuurlijk de bekende, dat heb ik net gezegd. Waar controle is, waar identiteit en comfort. Ik zou zelf zeggen, hier is een valse identiteit. Het is wat jij denkt over jezelf. Heel veel mensen denken ook dat de nummer in een paspoort of de naam in een paspoort, het is hun. Want ze begrijpen niet wie ze zijn. Ze nemen als identiteit een papiertje. Ja? Jij bent niet het papiertje. Jij bent niet eens wat er staat op het papiertje. Ja? Controle is er gewoon natuurlijk heel erg aanwezig in de stad. Als je elke stad in de wereld bezoekt, ja, als je reist, ik vind het ook leuk om te reizen, als je zo vaak reist, dan zul je zien hoe controle, hoe geobsedeerd men is, zogenaamd om te controleren. Controle is alleen maar nodig, mensen, als een land of als een volk immoreel is. En punt. Dus als jij heel veel controle hebt overal, betekent dat mensen gewoon immoreel zijn. En als jij deel bent van dat cultuur, dat betekent dat er werk is aan de toko. Dat betekent dat jij je koel moet opstaan. Koel betekent in het Spaans anus. Ja? Dus je anus moet opstaan. En je moet iets gaan doen, want het zijn jouw mensen. Snap je dat? Je kan niet blijven zitten en zeggen van ja, ik ga alleen maar voor mijn kinderen zorgen. Want jouw kind, die wordt dan geboren in een cultuur van immorele mensen. Dus als jij controle ziet, belasting, weet je wel, die camera's van belasting, ja, dat er altijd alles moet gecontroleerd worden. Je zegt niet dat er geen regels moeten zijn. In feite, de regels zijn de natuurwetten. Ja? Dus er is regels. Maar er zijn geen regeerders. Er zijn geen controleurs. De mensen, een mens die een andere mens vertelt hoe die moet leven en wat hij goed of niet goed moet doen. Snap je dat? Dus het is jouw cultuur. En jij moet ervoor zorgen dat jouw cultuur moreel wordt. Vandaar ik nu in het Nederlands dit doe. En ik ga binnenkort ook voor de papiamenttalige mensen ook mijn informatie vrij. Het is eigenlijk al, maar ik heb allemaal gelimiteerde papiamenttalige materiaal. En ik doe het ook in het Spaans. Ja, want als een Curaçaoenaar hebben we dan natuurlijk die mengelmoesje van culturen. En ze nemen allemaal hebben dezelfde bullshit. Allemaal dezelfde bullshit. Ja? Geen één is beter dan een ander. Want allemaal zijn gebaseerd op slavenstructuur. Dus omdat ze allemaal gebaseerd zijn op slavenstructuren, is geen één superieur dan een ander. Ja?
Dus democratie is niet superieur als monarchie. Want monarchie is één persoon die heeft dan de macht. En democratie is meerdere personen die hebben de macht. Socialisme ook meerdere personen die hebben de macht. Ja, dus het is allemaal één pot nat. Het zijn allemaal slavenstructuren. Praten over slavenstructuren, dit zijn de slavenstructuren. Dus de reis die we moeten gaan doen, is een innerlijke reis. En aanpassen, transformeren, onze gedachten transformeren. En op het moment dat dat gebeurt, dan kan de wereld getransformeerd worden. Het wereld transformeert niet omdat de regering wetten maakt. De wereld gaat nooit door wetten getransformeerd worden. Integendeel, het wordt alleen maar erger. De meer wetten er zijn, de meer mensen zich, zeg maar, hoe noem je dat? Als eigenlijk suffocated. De meer de mensen een beetje verstikken. Ja? Belasting gaat omhoog. Men kan geen eten kopen. Ja? Men kan niet eens betalen voor je huis, je eigen huis. En al die dingen die komen alleen maar meer en meer en meer en meer. Inflatie gaat omhoog. Salaris gaat niet omhoog. Ja? Wat denk je, dat dat gewoon toevallig is? Als je dat denkt, dan ben je een idioot. Dus de reis is het onbekende. Laten we gewoon deze bullshit verlaten. Laten we tenminste de weg vrijmaken voor onze kleine kinderen en de toekomst. Onze toekomstige mensenras. Ja, gunnen om te leven in een vrije wereld. Dat is het. En dat we gaan groeien en evolutioneren tot een ras die waardig is om überhaupt in leven te blijven. Op aarde. En ook in het universum. Ja? Dus je moet iets achterlaten. Ik zou jou aanraden om de hele regering, religie en al die onzin achter te laten. Dus de keuze, iedereen komt hier bij de keuze. De ego is groot. Uiteindelijk, na heel veel praten van Glenn, kom je erachter dat je dan toch wel het een en ander moet aanpassen. Je kijkt naar de schaduw. Schaduw brengt ongemak in jou. Ja, het brengt het ongemak. Iedereen komt hier. Jij bent niet de enige en je zal ook niet de enige blijven. De enige zijn. Ik ben ook hier gekomen. Ik heb besloten om door te lopen. Heel veel mensen blijven gewoon waar ze zitten. Dus het is blijven bewegen. Dat zijn de twee keuzes. Maar blijven is stagnatie en bewegen is onzekerheid. Dat is het probleem. Daarom kiezen mensen bewegen niet. Ja, dit is dan de drempel. Dit is wat ik dan noem dan de drempel. Psychologisch vechten mensen hiermee. Dus wat houd je eigenlijk tegen? Angst. Angst is, in een van mijn eerste podcasts heb ik gesproken over angst. Het is een onderliggende. Je kan of door angst iets manifesteren, of door wat ze dan noemen door wijsheid. Liefde. Dus liefde en angst, letterlijk zijn dat twee generatoren van dat manifesteert. Ja, die twee dingen zijn de enige manifestatiemotor. Angst en liefde. Klaar. Dus als wij niet uit liefde handelen, dan handelen we automatisch uit angst. Dus ga je mij vertellen dat jij, als je iemand lief hebt, dat je zijn spullen van hem wegpakt. En als je hem lief hebt, dat je hem probeert te controleren, hem of haar probeert te controleren. Door elk systeem dan ook, is dit liefde. Kijk naar Nederland. Kijk naar Curaçao. Kijk de manieren hoe politie omgaat en belastingagenten en ambtenaren omgaan met het volk. Ja? Dingen weghalen wanneer ze dan gewoon geen zin hebben. Als ze zeggen, van, ik ga jouw regels niet volgen, omdat ze dan gewoon niet moreel zijn. Ja? Laat ze je er met rust. Kijk naar Amerika bijvoorbeeld. Ja, maar Glenn, Amerika is niet Nederland. Ja, maar het is gebaseerd op hetzelfde concept. Democratie is geen vrijheid. Amerikanen hadden het verkeerd. Ja, ik zeg het. Ze hebben het verkeerd. Ja? Het is goed begonnen. Het is goed bedoeld. Maar ergens in het midden daar zijn ze zeg maar de
de verkeerde, zeg maar, pad genomen. Ja? Want de bedoeling was dat het een anarchistische land zou zijn geweest. En het is nu een democratie geworden. En dat is de reden ook trouwens. Ik denk dat dat heel bewust is in de tweede, Second Amendment. Dat is de tweede, ik weet niet hoe het heet in het Nederlands. Maar ze hebben dan zeg maar een Amerikaanse burger die mag wapens bezitten. Niet omdat ze dan zeg maar heel graag cowboys willen spelen. Want het is ook hoe Nederlanders denken hierover. Hè? Nederlanders denken, wapen bezitten, dat kan allemaal niet. Dat moet alleen maar de politie hebben. De reden waarom, de voornaamste reden wat ze dan noemen de founding fathers. Degene die dan zeg maar Amerika hebben begonnen. Die hebben dit regeltje zeg maar in hun wetten geplaatst. Is omdat als er een corrupte regering er is, dat het volk wapens heeft om zichzelf te verdedigen. Ja? Denk nu even over na. Wanneer als de Nederlandse regering nu besluit, ja, op een of andere reden dan ook ons het volk te onderdrukken. Ja? Omdat het gewoon fucking corruptie is. Het is al een corrupt. Ik bedoel, mensen aan de macht is altijd corruptie. Ja? Maar het wordt zo erg dat ze dan zeg maar gewoon een soort van, laten we zeggen, een burgeroorlog kunnen gaan starten. Denk je zelf dat je jezelf kan verdedigen? Je hebt een stokje, ja? Een stokje, en dan ga je tegen bewapende politie, want de politie lijkt op militairen tegenwoordig. Ja? En dan zit jij met je fucking stokje. Ja? Of met je fucking, laten we eventjes gaan protesteren. Ja? En dan zie je die politie fucking daar jou gewoon een klap geven, want je kan geen moer. Hoe lul kan je zijn eigenlijk? Welke toegevoegde waarde heeft het om te gaan protesteren? Die mensen moeten gewoon weg. Corruptie moet gewoon uitgebannen worden van onze samenleving. En klaar. Zo los je het op. Je lost het niet op om met de duivel aan tafel te zitten. Laten we even praten hoe jij ons minder als slaaf kan behandelen. Maar we hebben angst. Angst voor verlies. Ik weet niet wat je angstig bent om te verliezen, want niks is van jou. Alles, als je een bedrijf hebt, hè. Wie heeft jou de macht, quote unquote, de macht gegeven om die bedrijf te starten? Je moet nog naar de fucking notaris gaan. Het is onder de bevel of onder de toestemming van de staat dat je een bedrijf kan starten. Dus dan zeg je, het is toch automatisch dat wanneer ze dan jou niet lief vinden, dat ze dan gewoon kunnen zeggen van ja, we gaan je aandelen pakken. En ja, we gaan jou, hoe noem je dat? Je bankrekening kunnen we af. Ze kunnen alles doen wat ze willen. Ja, dat kunnen ze niet zomaar. Het moet allemaal via de wet en dat soort dingen. Ja, maar ze kunnen het wel. Ja, ze kunnen het altijd. Sterker nog, de Belastingdienst kan eerst uitvoeren en dan pas later gaan we praten. Dat kan jij niet doen. Het is hetzelfde. Dus hun hebben de voordeel, dus dat kan je niet winnen. Dit is een spel die de mensheid niet kan winnen. Hun hebben alle macht en alle voordeel. En jij moet de officiële weg langs, zogenaamd. En dan kom je er nooit. Dan ga je nooit winnen. En klaar. Je kan niet winnen aan zo'n spel. Je hebt de informatie niet. En de regels zijn niet geschreven zodat jij kan winnen. Ja? En één keertje, zeg maar, hoe noem je dat? Een zaak winnen is niet winnen, hoor. Het is om het spelletje, zeg maar, het mooi te maken. Zodat mensen kunnen zien, kijk, als je naar de rechter gaat, dan komt het allemaal goed. Nee, man. Als iets van mij is, waarom moet ik dan gaan vechten daarvoor? Zodat ik iemand anders, zeg maar, kan weerhouden om mijn spullen te pakken. What the fuck is dat nou? Maar mensen zijn gewoon bang om zichzelf kwijt te raken. Maar angst beperkt. Ja? Het beschermen, het beperkt ook. Dus angst is een tweesnijdend mes eigenlijk. Ja, angst is niet voor niks. Je bedoelt, ik begrijp het ook wel als iets, de donker bijvoorbeeld,
in het donker zijn, de meeste mensen zijn angstig in het donker, want ze kunnen niet zien. Ja? Dat is geen slechte reflectie om een beetje angstig te zijn, want dat betekent dat je een beetje oplet in het donker. En vooral vroeger, wanneer je in een fucking bos zit, en dan komen een leeuwen en weet ik veel, een slang en zo, en je ziet ze niet, dan begrijp je wel dat die angst die helpt jou om op te letten. Dat je niet gewoon zomaar loopt en in La La Land woont. Ja? Maar het beperkt ook. Het is ook geen goede kwaliteit. Het is beter als je uit liefde handelt. Handelen moet uit liefde, altijd. De beste. Twijfel versus moed. Want dat is de innerlijke strijd die je krijgt natuurlijk. Hè? Ben ik klaar voor? Wat als ik faal? En dan de moed is, dat is wat je dan moet hebben, moed. En bewegen ondanks onzekerheid. Dat is ook de dwaas. Dat ga je ook zien zo direct. Ja. Dus de reis die Gilgamesj met Enkidu nu besluit om te doen, is een vorm van initiatie. Dus de reis is geen fysieke beweging. Het is niks fysiek eigenlijk. Het is meer innerlijke transformatie. Ben ik bereid om te transformeren? Transformatie van de mens automatisch transformeert de hele bevolking. Er is geen transformatie als de gedachtegang van de bevolking niet verandert. Dus collectief moeten we gaan veranderen. Dus daarom heet het een grote werk, het grote werk. Het is niet het is een klein werk, een klein beetje werken of een klein beetje. Nee, het is groot. Want genoeg mensen moeten hier tot de conclusie komen dat het zo niet verder kan. Dat het zo niet, dat we als mensen, niet eens als Nederlanders, als mensen zo niet kunnen verder gaan. Wat wij aan het doen zijn is gewoon verkeerd. En punt. En als je dat niet kan inzien, dan ben je gewoon een Mongool. Sorry. Dus het idee is dat je... Heb je ooit een situatie gekregen in je leven dat lijkt alsof je getest wordt? Omdat je getest wordt. Dat is de reden waarom je dat voelt. Omdat je getest wordt. Want je wordt gevormd. De universum die vraagt een andere of een betere jij. Dat is wat het universum doet. Je kan toch niet leven onbewust je hele leven doodgaan en denken dat het allemaal oké is. Als jij begrijpt wat de conservatie van energie, de wet van conservatie van energie allemaal inhoudt, dan begrijp je dat je niet eens doodgaat. Dus dan zou je ook niet bang moeten zijn daardoor. Of daarvoor. Dus hoe komt dit in de moderne vorm? Een carrière switch bijvoorbeeld. Dat is een hele simpele versie daarvan. Heel veel mensen zijn bang daarvoor. Ja? Relaties verlaten. Ja? Oude patronen doorbreken. Ja? Innerlijke werk beginnen. Dus de echte innerlijke werk beginnen. Spiritualiteit. Ja? Een beetje de holistische levensstijl. En links en rechtse hersenhelft ontwikkelen. Ja, dus de bewuste keuze nemen, dat is dan de dwaas als tarotkaart. Dat is als je de dwaas ziet. Het is wanneer de mensen bewust besluiten om de reis te starten. Want het is letterlijk wat je ziet. Dan zie je dan zeg maar de fool, zeg maar de dwaas, uit de berg springen. In het onbekende. Maar het is ook burn-out, crisis, verlies. Instorting van zekerheid. Als deze dingen gebeuren, dan weet je, is het tijd voor transformatie. Gedwongen beweging dan wordt het. Hè? Als je een burn-out krijgt, dan ben je te laat eigenlijk. Want je wil niet luisteren, dan word je gedwongen om te luisteren. En dit is het punt. En dat is dan de toren. Dus elke echte verandering is de reis. Dus de reis komt altijd. De vorm is natuurlijk verschillend. Vrijwillig of geforceerd. Dit is het punt dat heel veel mensen niet begrijpen. Dus als je niet wil veranderen, de universe gaat het uit, dan gaat het dwingen gewoon. Je gaat gewoon veranderen. En helaas, dan het brengt heel veel pijn en lijden met zich mee. En dat probeer ik te voorkomen. Want het is niet alleen maar jij die pijn en lijdt, maar andere mensen ook. Dus
wat mensen doen, dat is de valkuil. Ze blijven analyseren, blijven wachten, blijven voorbereiden tot in de eeuwige der eeuwigen. En ze bewegen nooit. En dan denken ze, oh, ik boek progressie. Nog een wetje, nog 4 jaar nog, een nieuwe regering. Kijk jongens, we hebben een nieuwe straat hier. We boeken vooruitgang. Vooruitgang is niet in wat daar buiten gebeurt. Vooruitgang is in de bewustzijn van de mensen. Vooruitgang betekent dat jij, ook jouw buren en kinderen en weet ik veel allemaal, begrijpen wat vrijheid daadwerkelijk betekent en hoe men moet gaan handelen in de wereld. Dat is vooruitgang. We hebben niet eens, we zijn 3000 tot 4000 jaar, hebben we niks geleerd als mensheid. 0, 0, nada. Niks geleerd gewoon. We blijven gewoon steeds dezelfde concepten, dezelfde ideeën. Proberen we zeg maar keer op keer opnieuw te herintroduceren en denken dat we iets anders gaan krijgen in de wereld op een of andere rare manier. De regeringen van de wereld, die hebben alleen maar ellende gebracht voor de mensheid. Kijk naar al die oorlogen die er waren. Kijk, al die gedwang en spullen die ze pakken van de mensen. Als ze van één pakken, één burger. Als we één burger beslag hebben genomen, hebben ze beslag genomen van alle burgers. Ik ga je vertellen waarom. Omdat elke burger ben jij. En dan bewijzen ze, we kunnen met eentje doen, we kunnen dit doen met iedereen. Ja? En als jij gewoon zo'n egoïstische houding neemt van, ja nou, gaat nooit met mij gebeuren. Ja, ga maar blijven in die fantasie leven. En dan zal je zien, wanneer het jouw beurt is, ga niet huilen. Dus stoppen met de illusie van progressie. Super dom gewoon. Dus wat ik zeg, dat is de dwaas. De dwaas is vrijwillig beweging. Ja, sprong in het onbekende. Dus vertrouwen zonder zekerheid. Want je weet, je hebt de natuurwet met je. Ninsun, trouwens, Gilgamesj, die gaat naar zijn moeder toe. Ninsun, die gaat dan gebedje vragen, laat even zo zeggen. En Ninsun die bidt naar Shamash, wat dat ook heel erg bijzonder is, want dat is dan de zon. Want in de tradities, de zon is heel belangrijk. Ja? Dus die geeft licht in de donker. De zon is een bron van leven. Ja? Dus, en Ninsun, die verwijst Gilgamesj eigenlijk, want zonder de gebed van Ninsun, Gilgamesj zal, en ik ga het een klein beetje verklappen, zal Humbaba niet verslagen. Ja, dus het verslagen van Humbaba is mede mogelijk gemaakt door het zeg maar, gebed van Ninsun. Dus Ninsun die brengt Gilgamesj in alignment, in harmonie met de wetten van de natuur. Dus dat is het eigenlijk. Dat is een hele aparte, en dat is ook een vrouw, en het is een moeder, het is een moederlijke figuur. Dus ik weet ook al dat het een soort ma'at is in dit geval. Die verwijst naar de vrouwelijke aspect van goddelijkheid. En dat herinnert, dus Gilgamesj, die begrijpt wel op een of ander niveau, begrijpt hij wel van, wel, ik moet naar mama gaan. Voor hulp. Ja, want de natuurwet is vrouwelijk. Het is de vrouwelijke aspect van goddelijkheid. Dus dat is dan, maar het biedt geen garantie. Zo'n reis biedt geen garantie. Alleen beweging eigenlijk. Dus je moet een klein beetje vertrouwen hebben dat het goed komt. Het komt ook goed. Maar de toren is gedwongen breuk. Dat is wat er gebeurd is letterlijk op 9/11, 9/11. Letterlijk. Je ziet de mensen gewoon uit de toren vallen. Ze hebben dat gewoon, het was gewoon abrahadabra. Geen kadabra, abrahadabra. Ja? Het betekent, ik heb gesproken. En het heeft te maken met het idee, dat is magie mensen. Ja? Het was een donkere magie die ze hebben gedaan in 9/11. En ook met COVID en dat soort dingen. Mensen denken dat dit soort dingen grappig zijn of dat het allemaal fantasie zijn. Dat is juist de bedoeling, dat ze willen dat je denkt dat het fantasie is, zodat ze kunnen doen wat ze fucking willen. De toren is, daarom
brengen ze altijd crisis, zodat ze verandering kunnen brengen in de wet. Maar we laten ze toe. Het punt is niet weten, want ik weet dat heel veel mensen dit al weten. Ja? Maar het punt die ik wil zeggen tegen jou is, het punt is niet weten, het punt is doen, bewegen. Ja? En dat is het punt. Dat is het grootste wat de universum aan het wachten is. What the fuck ga jij doen? Want jij bent niks aan het doen. Je bent gewoon aan het kijken en zeggen, ja, ik ken het, ik weet het. Maar in de tussentijd, kwaad, viert hoge tijd. Want jij bent niet iemand die de oplossing biedt. Jij blijft achter. En je blijft in de achterkant aan het schuilen. En kijk alleen maar wat Glenn doet, ja of nee. Ja. En kijken wat er gaat gebeuren met Glenn. Ja, voordat jij besluit om iets te fucking gaan doen. In plaats van te gewoon als een mietje achter de fucking deur schuilen. Kom naar voren. Praat met je kinderen. Praat met je buren. Vertel ze wat moraliteit is. Kom naar voren. Stuur, zeg maar, dit soort dingen aan politieagenten, aan militairen. Die denken, zijn goed bedoelde zogenaamde mensen, die het verkeerd begrijpen. Maak zelf ook materiaal. Probeer hun ook een beetje les te geven. Want anders komen we er niet hoor, mensen. Ik alleen kan dit niet doen hoor. Ik begrijp het ook wel. Dus de vraag is nu, wat weet jij dat je moet doen? Waar stel jij uit? Wat kies jij niet? Dat is jouw drempel. Ja, stop met schuilen achter de schermen. Doe iets. Laten we gewoon samen dit aanpakken. Dus je kan het niet meer niet weten natuurlijk. Hè? Dus het is of krijg je het, bam, net als COVID en 9/11 en veranderingen. En dan gaan ze doen wat ze willen. Dan gaan ze jou besluiten hoe je je leven moet leiden. Of neem je je eigen leven in handen. Ik neem sowieso mijn eigen fucking leven in handen, man. Ik heb je verteld vorige keer over een verhaal over die Russen. Ja? Ik weet dat Russen een beetje weirdo's zijn. Dat begrijp ik ook wel. Maar deze gast heeft mijn ogen wel geopend, hoor. Hij zei, Glenn, I'd rather die. Liever dood dan slaaf zijn. Ik wil weten hoeveel mensen zo denken in Nederland. Want in Nederland zijn de meeste mensen slaven. Slaven is niet alleen maar weggelegd voor donkere mensen, hoor. Voor degenen die denken dat het alleen maar gaat over zwart en wit. Het gaat niet over zwart en wit. Het gaat over meester en gecontroleerde slaven. Ja? En dat kan je alleen maar doen door je gedachten van de bevolking te veranderen. Want je wil dat de bevolking links gaat, dan ga je ze manipuleren met marketing, met whatever the fuck, dat hun beschikking is om hun, zeg maar, hun gedrag aan te passen naar de plek en naar de richting waar jij wilt dat ze gaan. Waar een groep mensen denkt, de regering is de perfecte instituut, de perfecte apparatus om dit te bereiken. In fact, in het Engels zeg je government, komt van het Latijn gubernare mentis, dat betekent controle van de gedachten. Dus het woord regering betekent controleren van gedachten. Want controleer de gedachten, controleert hun gedrag. Controleer hun gedrag en je hebt de wereld in je handen, man. Dus je kan niet stil blijven. Want dan gaan ze gewoon door, hoor. Gewoon door. En dan word je wakker. En jouw leven is niet zeker. Jouw leven is niet veilig. Je denkt dat je veilig bent omdat Trump en ik noem hem sletten. Ja, sletten. Een knopje kan drukken en een militair kan bewegen met hun speelgoedapparaten. Piu, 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 piu. Ja? Het is maar gewoon een speelgoed. Maak mensen alleen maar dood. For fuck's sake. We laten het allemaal toe. Want ze doen het nu buiten. En wie zegt dat ze het binnen niet gaan doen? Ga je mond openmaken, dan zal je zien hoe snel ze dan die militairen gaan inschakelen. Als de 99 van Nederlanders zeggen van nee, we gaan het niet doen. Dan ga je zien hoe snel ze dan militairen inschakelen tegen hun eigen fucking burgers. En jij hebt er toegestaan dat ze al die wapens hebben. Ze hebben mooie drones die kunnen vliegen. En die jou kunnen bombarderen, zodat jij gedwongen wordt
onder hun controle. Want daar gaat slavernij over. De slavenmeesters zijn gewoon slimmer geworden en sterker geworden in hun wapens. Maar niet bewuster geworden. Waardoor, het is per definitie een faalverhaal. Net als Gilgamesj. Per definitie. Wanneer we verder gaan, dan ga je zien. Gilgamesj is geen verhaal van een held die geweldig krachtig is en die geweldige gewonnen is en zo. Het lijkt alleen maar zo. Uruk was Nederland. Mooi en met technologieën en West-Europa. Ja? Met de koning daar die besluit wat hij wil en dat steeds de einde is falen. Dus als de regering dit ziet, als pastoren dit zien, de einde is falen. Je gaat falen, want zo werkt de natuurwet. Want ook jij, moet voor de natuurwet buigen. En punt, basta, en einde verhaal. Want jij denkt dat je nog steeds God kan blijven spelen. Het komt eraan, don't worry. Als God bestaat, God hoeft niet te bestaan. In dit geval hoeft God niet te bestaan. Want als het ware het universum überhaupt bestaat, ga je betalen. En je gaat betalen, want ik ga zeker maken dat je betaalt ook nog eens een keertje. Oh, wie ben je, Glenn? Oh, nou, wacht even. Je hoeft niet bang te zijn, hoor. Ga maar lekker blijven doen wat je doet. Dan ga je zien hoe leuk het gaat worden. Elk van deze mensen die deel maken van dit structuur, elk persoon die deel maakt van de slavenstructuur, dus regering, religie en geldstructuren, ja, die gaan lijden. Je gaat lijden. Ook al heb je alle materialistische dingen gekregen in je leven, je gaat lijden. Dat is het voor bedoeld, zodat jij wakker wordt. Ja, er zit een vorm van liefde in. Ja, je lijdt niet omdat ik jou pesten wil. Je lijdt omdat je gewoon wakker moet worden. Dat dit niet alleen maar voor jou moet zijn. Het is voor iedereen wegbedoeld. De wereld is voor ons allemaal. En dat jij, ik ben en ik ben jou. Dat we het allemaal uit dezelfde bron komen. Dezelfde rechten hebben. En geen enkele persoon heeft recht om een ander, zeg maar, zijn leven zuur te maken. Wat nu het geval is. Volgende week, mensen. Confrontatie met angst. Tablet 5, de test, noem ik het. De test. De reis leidt naar de confrontatie. Umbaba wacht. Angst krijgt natuurlijk een vorm. Dus wat nu intern is, wordt nu extern. Dat is een heel belangrijk aspect om te begrijpen. Interne angst manifesteert monsters extern. Wat we nu ook al aan het zien zijn. Ja? Dus het wordt leuk, mensen. Bedankt voor je aandacht weer. Vandaag is het wel beter in de terminologie van tijd. Het is niet 1 uur geworden, 1,5 uur. Maar het is beter dan 2 uur, zou ik zeggen. Dankjewel mensen voor het luisteren. En ik hoop dat jullie hebben genoten en geleerd hebben hiervan. Laten we allemaal besluiten om de reis van transformatie te doen. En te begaan en te doen. We moeten mensen worden die acties ondernemen in plaats van alleen maar passief achterblijven en niks doen. Ja? Het begin altijd bij mensen bewust maken. Begrijpend. Dus je moet meer een soort van teacher worden om te starten. Al het andere, die komt erna. Dankjewel voor alles, mensen. Zoals ik altijd zeg, en hoe kem net heb. 6 en tot de volgende week, mensen.